De Inspectie van Volksgezondheid heeft een onderzoek gestart naar een geval van een patiënt die op 2 januari ziek werd nadat hij een dag eerder contact had opgenomen met de huisartsenpost. Dat heeft de algemeen inspecteur van Volksgezondheid, Sirvin Kelly, aan de Extra bekendgemaakt. De patiënt die contact heeft opgenomen met de arts op wacht bij de huisartsenpost, dat was op de eerste dag dat de hap operationeel was. De patiënt werd ziek nadat hij het advies had gekregen om paracetamol te nemen, zonder de mogelijkheid te hebben gehad om naar hap te gaan voor een consult en zonder een bezoek aan huis. Volgens de inspecteur van de Volksgezondheid, Sirvin Kelly, moet onderzoek bepalen wat er precies is gebeurd. Hij benadrukt dat het niet per se de hap schuldig is aan het geval. Dat moet dus onderzoek nog uitwijzen. De huisartsenpost is sinds begin dit jaar een nieuw initiatief waarbij mensen 's avonds en in het weekend contact kunnen opnemen met één centrale post in plaats met een huisarts